De Heer zal bij u zijn, de Heer zal u bewaren. Lezing uit het heilige evangelie volgens Johannes. Lof zij u Christus. In die tijd zag Jezus in het voorbijgaan een man die blind was van zijn geboorte af. Hij ging naar hem toe, spuwde op de grond, maakte met speeksel slijk, bestreek daarmee de ogen van de man en zei: ga je wassen in de vijver van Siloam, wat betekent gezondene. Hij ging er naartoe, waste zich en kwam er ziende vandaan. Zijn buren nu en degenen die hem vroeger hadden zien bedelen, zeiden: is dat niet de man die zat te bedelen? Sommigen zeiden: inderdaad, hij is het. Anderen: nee, hij lijkt er alleen maar op. En hij zelf zei: ik ben het. Men bracht nu de man die blind geweest was bij de Farizeeën. De dag waarop Jezus slijk had gemaakt en zijn ogen geopend, was namelijk een Sabbat. En ook de Farizeeën vroegen hem dus hoe hij het gezicht herkregen had. Hij zei: nou, de man die Jezus heet, deed slijk op mijn ogen, ik waste me en ik zie. Toen zeiden sommige Farizeeën: die man die komt niet van God, want hij onderhoudt de Sabbat niet. Anderen zeiden: hoe zou een zondig mens zulke tekenen kunnen doen? En zo was er verdeeldheid. Ze richtten zich opnieuw tot de blinde en vroegen: wat zeg je zelf van hem? Want hij heeft je toch de ogen geopend? Hij antwoordde: het is een profeet. En ze voegden hem toe: in zonde ben je geboren, zo groot als je bent. En jij wilt ons de les lezen? En toen wierpen ze hem buiten. Jezus vernam dat men hem buiten geworpen had. En toen hij hem aantrof, zei hij: geloof je in de mensenzoon? Hij antwoordde: wie is dat, Heer? Dan zal ik in hem geloven. Jezus zei hem: gij ziet hem. Het is degene die nu met je spreekt. Toen zei hij: ik geloof, Heer. En hij wierp zich voor hem neer. Woord van de Heer. Wij danken God. Beste mensen, als wij een stuk hout ergens zien liggen, dan denken we: nou, je kunt zien dat het hard gewaaid heeft. Wanneer zouden ze die rommel eens opruimen? Maar als een Soedanees een stuk hout tegenkomt, denkt hij: fijn, een stuk brandhout voor onder de kookpot. Als wij bierblikjes zien liggen, dan denken we: wat een rotzooi. Ze gooien tegenwoordig alles maar weg. Maar als een jongen op de vuilnisbelt in Jakarta bierblikjes vindt, dan zegt hij: hoera, dat levert me weer een paar centen op. Het is maar hoe je er tegenaan kijkt. Kijk je door een welvaartsbril of kijk je door een armoedebril? Dat kan een hemelsbreed verschil maken. En het is soms heel goed als welvaartsmensen ook eens door de armoedebril gaan kijken. Dan krijgen ze meestal een hele andere kijk op de werkelijkheid. Als ik een gat in mijn broek heb, dan gaat die naar de kledingcontainer. Maar als de jeugd een gat in hun broek heeft, dan zijn ze daar blij mee, dat is cool. Of ze kopen zelfs hele dure broeken waar de gaten al in zitten. Als het voorjaar begint, dan vind ik dat heerlijk. Maar mijn zus begint alweer te zuchten, want dan moet ze alle allergiepillen weer tevoorschijn halen en die gaan slikken, want ze heeft hooikoorts. Het is maar hoe je er tegenaan kijkt. Samuel keek naar de knappe zonen van Isaïe en dacht: die of die zal wel de nieuwe koning worden. Maar God keek er heel anders tegenaan en hij koos voor David, de jongste en niet de knapste. Jezus' leerlingen zien een blinde langs de weg komen en ze vragen: is dat een straf voor zijn eigen zonde of voor die van zijn ouders? Maar ook Jezus keek anders. Hij zag in die blinde man een kans om hem te helpen. Het is maar hoe je er tegenaan kijkt. We hebben het net allemaal zelf meegemaakt. De verkiezingen. En ze komen straks weer. Er is geld te verdelen op de rijksbegroting. De ene partij wil het asfalt uitbreiden en de andere partij wil dat we alles op de fiets en met het openbaar vervoer gaan doen. De een wil de ondernemers het gemakkelijker maken, business, goed voor 's lands economie. De ander wil de ondernemers aan banden leggen.
En zelfs komt er een belasting op het verpakkingsmateriaal van de producten. Het is maar hoe je er tegenaan kijkt. En nu wil mensen met zulk totaal verschillende visies ook nog dat ze samen goed kunnen regeren. Coalities vormen is een hels karwei. Sjaan en John. Ze waren getrouwd, maar ze wilden geen kinderen. Nu kunnen we tenminste doen en laten wat we willen. Maar Jans en Jan waren dolgelukkig met hun kinderen. Ook al moesten ze zich een aantal dingen ontzeggen. Het is maar hoe je er tegenaan kijkt. Ben je heel bijziend en zie je alleen de dingen vlakbij? Of ben je ook verziend en kun je verder kijken dan je neus lang is? Soms denk je, hoe is het mogelijk dat mensen dat niet zien? Zijn ze dan zo blind dat ze niet beseffen dat ze heel dom bezig zijn? Ja, achteraf wordt er nogal eens gezucht. Had ik maar wat beter uit mijn doppen gekeken, dan was dit of dat niet gebeurd. Nu, beste mensen, van dit soort geestelijke blindheid wil Jezus ons genezen. Hij roept ons op met de ogen van God naar de mensen en de dingen te kijken. Om te zien wat wel en wat niet echt belangrijk is in het leven. Om te zien waar je anderen kunt helpen en troosten. Om te zien hoe je kunt werken aan een wereld van vrede. Om te zien hoe je een bijdrage kunt leveren aan een goede samenleving. Hoe je meebouwt aan Gods koninkrijk onder ons. Dat is de diepste betekenis van zijn woorden en daden. Maar helaas, we zijn soms ziende blind. We hebben weinig of geen oog voor wat God met deze wereld wil. Van sommige politici weten we wel hoe ze de dingen bezien. Maar weten we ook hoe God de dingen beziet. Als we ons allemaal nou eens de ogen zouden laten openen door onze God, dan zou menigeen het met de formatie, als die er weer gaat komen dadelijk, heel wat gemakkelijker hebben. Dan zouden internationaal de politici misschien niet meer zo'n arrogante en een opruiende taal spreken. Jezus stuurt die blinde man naar de wasplaats Siloam. Dat betekent de gezondene. Geloven wij ook dat Jezus van God gezonden is om ons de ogen te openen voor Gods wijze van kijken en zien? Alleen als we dat geloven, dan gaan ons de ogen open. Zoals dat ook was bij de blinden. Maar durven wij ook de vraag stellen wie het is die ons zendt om ons de ogen open te wassen? Amen.